Hoi. Hoi. Beste mensen. Ja, vandaag ook. Ja, oké. Succes. Ja, dat was wel lekker. Laat staan. Ja. Ja. Ja, daar sta jij ook op de film. Ja. Jij bent jouw papa het prins van het jaar, hè? Ja, hoe vind je dat? Ja? Was je heel verrast? Ja, want ik dacht... Ja. Oh, waarom wordt mijn vader nooit prins? Ja. En hey, dan ben je ook een klein prinsesje. Ja. Ja. Leuk, hè? En hier rechts zie je het shotveldje van de buurt. Daar treedt de prins nog wel eens op als scheidsrechter.
En tot profiti daar zijn slijding. Kijk, kijk, vond het een beetje kalm. Dat was goed. Ja, en dan komen we nou in de Liesbos binnen. Ook over het Liesbos heb ik natuurlijk wat cultureel speurwerk hier verricht. Om deze tocht buiten het sportieve gedeelte ook nog een beetje een les te laten zijn. De staatsbosgastwachterij zult. Dit is wel lekker even, hè? Dat loopt niet op de film. Loopt hij wat lekker. Daar staat hij zo wel op film. Nou, je wacht nog heel even ermee dan, tot de rest bijgetrokken is. Hoe heet het? Dat als het laat is. Er moeten wel wat mensen doorlopen nog. Maar ik loop wel even voor. Hey, joh, kan het niet bouwen? Ik loop niet bouwen. Ik loop niet zo, hè? Maar even, oh, echt stoeken. Is het kastanje voor? Om zwart. Nee, ja. Ik ben er goed zo. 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 En dan ga ik nou aan de volle beginnen waar ik net over gestruikeld ben, want er zitten zo verschrikkelijk veel lettergrepen in. Dankjewel. De staatsboswachterijen Masbos, Liesbos en de bossen van Dorst, Ulverhout en Kaam liggen als een gordel van smaragd rondom de stad Breda. En omvatten maar liefst 4000 hectare. Hoeveel voetbalvelden zijn dat, Jannik? Zou ik niet weten. Ik wel. 5000. En ze behoren van oudsher toe aan de Heren van Breda. En de titel Heren van Breda komt vanaf het begin van de 15e eeuw toe aan het huis van Oranje Nassau. En die kennen we wel, hè? Ja. Die Maxima. Doei, doei. En na de Franse overheersing, dus vanaf 1814, zijn de bossen staatsdomein geworden. Het Masbos heeft een oppervlakte van 570 hectare, want dat heeft vies dan allemaal eruit gepast. Allemaal dagen beter weer met elastiek. En het Liesbos moet het doen met 230 hectare.
Het is 5 minuten. Ik ben
eerste. Wie komt er mee hierheen? Thank you.
invullen. Maar we gaan verder, want we hebben nog een paar officiële plichtplegingen te doen. En daarom zou ik willen vragen onze grondvorst, Prins Andreas, de 41ste, met zijn twee charmante hofdames, Vera en Esther, om hier naar voren te komen. Want we hebben u hier in Bommeland mogen introduceren als Prins Andreas, de 41ste. En dat was wel op de 11e van de 11e, hier in Bommeland. En toen heeft u een schild gekregen, een schild dat u nu om heeft hangen, wat bijna alle prinsen in Boemelbonk al om hebben gehad. Want het is een tijdelijk schild. En ik kan me nog herinneren, de nacht dat we bij u waren, en waar het verlossende woord naar voren kwam van, jij bent de grootvorst in het 41ste jaar van de Bak van Boemelbonk. Jij krijgt dan een schild om en een heel protocol dat erbij hoort. Maar dat schild gaan wij nu afnemen, want onze majordomus, die staat al. Daar hebben we hem, het officiële schild van Prins Andreas de 41ste. En daarvoor ga ik eerst dit tijdelijk schild van u afnemen. En die overhand ik aan Dio. En daarvoor, wat komt die dan? Spiksplinternieuw, glimmend, met schitterende, sierende letters. Prins Andreas, de 41ste staat erop, 2007. En deze mag ik namens de Bak van Boemelbonk bij u omhangen. Andreas, draag hem met trots, want wat ziet u? U bent trots op Boemelbonk en ik weet zeker dat u dat de komende dagen tot en met carnaval zal dragen en wellicht daarna ook bij voet presteren. Maar daar hebben we het maar over. Dat was de enige verrassing, eerste verrassing voor u. We hebben nog een verrassing voor u en daarom zou ik willen vragen de twee dochters van u, Frikke en Jultje, hier naar voren te komen. Goed, nou ik heb graag de microfoon ook aan Jultje. Lieve papa, jij bent voor ons de enige echte prins. Wij zijn dan ook super trots dat jij Prins Boemelbonk bent geworden. Dus papa, maak er een geweldig jaar van. Maak je om ons maar niet druk, wij genieten lekker mee. Wij hebben daarom iets moois voor jou gemaakt. Wij hopen dat jij het mooi vindt. Papa, jij bent voor ons het echte en het ware. Dikke kussen van Jultje en Freke. Ja, geweldig. Hartstikke mooi. En dan staat daar iets op een schilderezel, zoals ze dat noemen. Ja, dat gaat ontvoerd worden met tromgeroffel door onze hoogheid Prins Andreas, de 41ste. En kijk eens, een schitterend drieluik met een portret van onze hoogheid en het faam. En alle anderen komt nog en een boemeltrein, want ik zie het zo even niet, want er staat hier maar voor. Maar het ziet er schitterend uit. En ik weet zeker dat onze hoogheid daarop wil reageren. Dus hoogheid, ik geef graag even aan u de microfoon. Ja, dankjewel secretaris. Er zijn wel nog leuke dat je beter op mond kan houden. Maar ja, als je bezig bent, dan mag dat niet. Ik vind het echt super. Geweldig wat jullie gepresteerd hebben. Ik wist niet dat mijn dochter zoveel talent hadden. Maar dat blijkt wel weer eens. De appel valt niet ver van de peren, zeggen we wel eens.
Ik wil ook alle mensen die hier zijn van harte bedanken dat jullie allemaal jullie vrije zondagsmiddag hebben opgeofferd om stukje bij ons te gaan lopen. Nee, dat was niet zo gek ver. Dus ja, dat doet mij eens goed. En ik ga er maar vanuit dat je niet alleen maar voor mij gekomen bent, maar dat je toch lekker een beetje eruit wou zijn. Ik vind het echt super. En ik ben ook hartstikke blij met mijn schild. Want het is niet zomaar een schild, want het is een heel mooi schild. Dus ik zou zeggen, ik heb het met heel veel plezier georganiseerd. Vooral die tocht. Ik blijf hem zelf 5 keer lopen, waarvan 1 keer op de Vlaanderen. Dus ik bedoel... ik zou zeggen, we gaan er een geweldig jaar van maken. En als je zo begint, nou, dan kan het bijna gewoon niet meer kapot. Dus ik zou zeggen, hartstikke bedankt allemaal. En straks gaan we hier nog een klein buffetje voor jullie opstellen. Mee stamp en mee worst. Dus ik zou zeggen, hartstikke bedankt. Ja, Hoogheid. Maar zover is het nog niet. Want onze hofkapel. En dan is speciaal onze hofkapelmeester. Die om even te vragen hoe dat bevallen is. Zodat we zo dadelijk voor het eerst kunnen gaan luisteren naar de Prinsensuite. Het woord geef ik even over aan Jan Willem Martens, de hofkapelmeester. Ja, Hoogheid, het is heel zwaar gevallen. We hadden er veel moeite mee. We zijn al lang aan het bellen geweest, aan het praten geweest. Ik heb met de dames van de hofkapel gesproken. En toen noemde je, ik hou van muziek, maar er zitten heel veel gitaren in. Ja, dat gaan we niet doen. Daarna heb ik nog een keer contact met hem gehad. En toen heb ik gezegd, waarom zouden we veranderen wat goed is? Ik denk dat we maar gewoon gaan spelen. Heel kort, trouwens. Ik wens jullie heel veel plezier. Dankjewel, Jan Willem. Nou, hofkapel, laat het horen. De Prinsensuite van Prins Andreas de 41ste. Oh,
Graag welkom, Prinses Witte. Het klinkt bekend in een korte reactie van onze hoogheid. Het is niet zomaar een nummertje, nee, het is een geweldig nummer. Jongens, hartstikke bedankt. Ik heb begrepen dat jullie verschrikkelijk veel hebben moeten oefenen. Ja. Het waren allemaal nieuwe noten, de bas en de vis. Ja. En het is er geweldig uitgekomen, jongens. Hartstikke bedankt. Ja, goed gedaan, Hofgebel. Dankjewel. En we zullen nog veel horen dit seizoen, denk ik. Dan gaan we over tot de laatste traditie. En daar zou ik zo willen vragen om iedereen weer de jas aan te doen. Kom op, Kees!